In Jesterwoude verdienen het Jan Wagenaar zijn Frieske titel. Als hij Joert wint, zal dat voor de derde keer op Riege wezen. Vlinier won hij alle 4 onderdelen. Had hij in het voor al won, of zal het toch dreig worden? Ja, dreige wedstrijd. Sterke jongens altijd. En, er zijn een paar bij die kennen goed mee uitgaan. Maar als ik mijn wedstrijd draai, dan moet het vast goed komen in mijn eigen. Waar ben je de grootste concurrent voor waar we het oppassen, Joert? Ja, iedereen kan een goede dag hebben. Die kan zelf ook een minder dag hebben. Maar hij slaat nog los, maar die het bal zit, die kan wel goed maken. Dat hoop ik al dat er gelijk in had. Ik wil er goed mijn best doen en hij is heel sterk. Maar ik kijk dat ik ook goed mijn best doen. Ja. Het eerste onderdeel is het beemstamtillen. Dit is het favoriete onderdeel van Wagenaar. Met Lausma je treden wordt mij 120 kilo, maar Wagenaar nog beginnen. Hij stapt pas bij 130 kilo in. Maar het gaat een man uit Skenegoud om net al in de de winst op dit onderdeel. Hij wil lekker het Friese record van Wout Zielstra pakken. Dat zit zo'n 2010 op 150 kilo. Wagenaar gaat voor 151 kilo. Hij gaat er voor steen, had het even dreig daar en het lijkt dat het hem net slagje zal. Maar hij is berensterk, stapt even en pakt het record. Ja, mijn goal of blij wezen. Nou, ik ben blij. Hè. Jan traint er keihard op en dit is een kroon op zijn werk. Keihard trainen. En rond 51. Maar ik moet zeggen, vroeger mensen volle sterker. Ja. Maar goed, dit record ben ik kwijt. Hier een keer officieel. Ik ben het niet vanuit. Ik kan het vertrekken. Dus ik stoer om het van hem te nemen. Dus, Jan Hassen. Ik heb hem, ja. Het eerste onderdeel en het record. Nou. Dat is best genoeg. En dan gaan we naar het tweede onderdeel. Dat is de car circle. Zo volle mogelijk groentjes erin met 274 kilo. Dit onderdeel leidt Lausma in de regel vol, maar Joert bakt hij er neer van. Hij krijgt geen lucht meer en wordt teleurstellend, zonde. En dan is de beurt om Wagenaar. Kees Heins van Ier gaat dan knap onder leiding met 1000 graden roen. En dan liet Jan zien dat hij een echte topper is. Hij rint blauw aan. Maar hierin voor zet hij hem 50 graden verder en wint echt dit tweede onderdeel. Heerlijk! Heerlijk zijn, ja, een mooie kerel. Het derde onderdeel, de deadlift, gaat naar Wagenaar. Hij tilt 130 kilo. En Lausma, ja, die komt met verder als 280 kilo. En wordt vijfde en valt hij mij voort in het klassement. En dan gaan we naar de Timberwalk met 110 kilo, zo 4 als mogelijk rennen. Lausma is ontevreden en wil zien laten dat hij sterk is. En dat slaagt het. Het lijkt het wel of de 110 kilo 2 lichte boodskappen tussen binnen. En hij zet zijn pas naar 51 meter del. De concurrentie biedt hem de stikken op de afstand van Lausma. Maar ja, Wagenaar die mat nog. En hij gaat als een haze van start, ja? En wil ik graag dit vierde onderdeel winnen. Maar dat slaagt het net. Hij wordt tweede met 40 meter. En daarmee wint Lausma dit onderdeel en docht weer mij van het klassement. Hij gaat van het 6e plak naar het 3e. Eindelijk. En dan het allerlaatste onderdeel, dat binnen de Stones. Zo rap als het kind, stien optillen en daarna del is ze. En Lausma die begint goed. Sjoggers, hij leidt de eerste stien del als wie in het knikkers. Maar de laatste stien van 120 kilo, die is hem te machtig. Deze Kelvin de Ruiter, die had er geen enkele moeite mee. En leidt alle 4 stien in 29 seconden te plak. En dan gaat het om het eergevoel van Jan Wagenaar. Hier leidt hij de 4e stiendel. En gaat voor de winst op dit laatste onderdeel. Maar hij wil te graag mist de stabiliteit. En wordt tweede op dit onderdeel. Maar wint wel met oermacht het Fries kampioenschap. Voor de 3e keer op Riege. Goed. Goed beter dan de dag. Ik ga net laatst eigenlijk van 1 hand en 3e keer op rij. 3 jaar achter elkaar. Ja, dat is
is uniek in Friesland. En, ik ben er wel heel erg blij mee voor iedereen. Ja. Arno, treden, ben je tevreden? Ja. Ja. Ik ga een onderdeel verprutst. De kaartcirkel. En dat is helemaal misgegaan. Ik ben mijn luchtgebied. Maar ik ga het goed inhalen met het timberwerk. Ik ben zeer tevreden.